Beste leden van de NCRV, ik richt me op een wat ongewone manier tot jullie, maar ik heb dan ook een ongewoon verzoek. En dat heeft alles te maken met de ongewone actie die we aan het voeren zijn bij de NCRV op Radio 2 in het programma Knooppunt Kranenbarg. Komende donderdag 3 juni gaan bijna 3000 Nederlanders de Alpe d'Huez op fietsen. Sommige solorenners doen dat 6 keer op die ene dag in hun eentje en veel meer mensen doen dat in teamverband. Wij bij Knooppunt Kranenbarg hebben ook zo'n team, een team bestaande uit powervrouwen. Met onder meer Caroline Tensen, maar ook Helga van Leur en Rutja Kot. Allemaal vrouwen die namens ons programma die berg gaan beklimmen. En dat doen ze niet om stoer te doen, maar om geld in te zamelen voor KWF Kankerbestrijding. 150.000 euro is wat we bij elkaar willen krijgen. We zijn al een lekker eind onderweg, maar we proberen alle bronnen aan te boren en iedereen ons te laten helpen. En voor deze ene keer wil ik jullie als NCRV-leden, die de NCRV natuurlijk al heel erg goed steunen, één keer vragen ook iets te doen voor Team Knooppunt Kranenbarg. Voor de powervrouwen die komende donderdag de Alpe d'Huez op gaan fietsen. Zouden jullie ons willen en kunnen steunen? Als ik maar die berg op kom. Als ik het maar haal. Doneer, alsjeblieft.